De Vissersbond wil duidelijkheid, want meer garnalen blijken te veel PFAS te bevatten. De Vissersbond is vanzelfsprekend wel geschrokken van deze resultaten. De monsters waren inderdaad hoog en er moet ook worden nu gesproken met de PFAS-experts om te begrijpen hoe het komt dat deze 3 monsters zo hoog waren. En verder in deze uitzending. Boeren zijn het gebanjer van Tennet zat. En oorlogsmonumenten krijgen nog snel een poetsbeurt. Goedenavond. Dat garnalen in een groot deel van de Westerschelde te veel PFAS bevatten, dat was bekend. Er wordt daar dan ook niet meer gevist op garnalen. Maar nu blijkt uit Belgisch onderzoek dat ook de garnalen in de monding van de Westerschelde te veel chemicaliën bevatten. En daar wordt nog wel gevist op garnalen. Dat het eten van garnalen gevangen in de Westerschelde geen goed idee is, mag geen verrassing meer zijn. Verschillende onderzoeken wezen de afgelopen jaren uit dat er te veel PFAS-chemicaliën in de garnalen zitten. In 2021 bijvoorbeeld werden er in monsters 8 soorten PFAS aangetroffen. Vooral PFOS, een van de duizenden PFAS-chemicaliën, was bovenmatig aanwezig in die monsters. En dat is opmerkelijk, want in 2008 werd de productie van PFOS al verboden. Het blijft heel lang in het milieu. Dat zien we ook als we terug vergelijken met de studies die 2000, 2001 zijn uitgevoerd, waar er toen heel hoge waarden zijn. Oké, die zijn nu heel erg verminderd, maar er is nog steeds sprake van een vervuiling. Dus ja, het blijft heel lang in het milieu. De Nederlandse Vissersbond, toen nog productorganisatie Delta Zuid, nam zelf initiatief en deed haar eigen metingen in 2022. Op 5 plekken werden garnalen bemonsterd, in 4 daarvan werd te veel PFAS aangetroffen. Alleen de garnalen op de lijn Vlissingen-Breskens waren volgens de richtlijnen geschikt om te eten. Daarom werd het vissen ten oosten van die lijn afgeraden. We hebben het dan over de periode nog voordat de wettelijke normen van kracht werden. Dus de visserij liep er echt eigenlijk voor op de wetgever. We hebben sinds die periode, we zijn inmiddels 3 jaar verder, regelmatig contact. Ook met de PFAS-experts om te kijken of die normen nog steeds actueel zijn of dat die moeten worden aangepast. Vorige maand kwamen de resultaten van een nieuw onderzoek naar buiten. Daaruit bleek dat alle 3 de monsters in de monding van de Westerschelde te veel PFAS bevatten. En daar hebben we gezien dat dus die 3 geanalyseerde stalen iets hogere waarden van PFAS-verbindingen ook toonden. En dan spreek ik over PFOS en dan de som van de EFSA-4 PFAS-verbindingen. En dat is PFOS, PFOA, PFNA en PFHXS. De Vissersbond is vanzelfsprekend wel geschrokken van deze resultaten. De monsters waren inderdaad hoger dan het beeld wat we zagen op basis van de monsters die zelf in het najaar zijn genomen en geanalyseerd. En er moet ook worden nu gesproken met de PFAS-experts om te begrijpen hoe het komt dat deze 3 monsters zo hoog waren. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA, waakt over de voedselveiligheid en zou erop moeten toezien dat besmette garnalen niet op ons bord komen. Maar legt de verantwoordelijkheid daarvoor bij de vissers en de verkopers. Het is inderdaad merkwaardig dat die verantwoordelijkheid bij de vissers wordt neergelegd. Maar de Nederlandse Vissersbond heeft die taak op zich genomen om ervoor te zorgen dat het gebied waar het risicovol is, dat is afgesloten. Het Belgisch onderzoek beveelt aan dat het eigenlijk beter is om nu nog verderop in de zee op garnalen te vissen. Ja, zeker en vast. Dat is ook iets dat we ook gaan bespreken met de redercentrale, ook met de vissers, of er eventueel een mogelijkheid is om dan buiten die zone te gaan. Want wij zien ook als we buiten de 3-mijlzone gaan, dat er eigenlijk de kans op een beter resultaat hoger is. De garnalenvangst gaat als het goed is pas in de zomer op gang komen. De Vissersbond heeft dus nog even de tijd om het vangadvies voor de monding van de Westerschelde eventueel bij te stellen. Boeren zijn boos op netbeheerder Tennet. Bij het aanleggen van stroomkabels over hun land wordt er volgens de agrariërs onvoldoende rekening gehouden met de gewassen op het land en is de schadeafhandeling ondermaats. Boerenbelangenorganisatie ZLTO luidt de noodklok naar aanleiding van eigen onderzoek onder de leden. ZLTO-bestuurder Hendrik Jan ten Katen weet waar de boeren tegenaan lopen. Nou, als boer heb je eigenlijk niet zo heel veel keuze. Hè, omdat Tennet die heeft echt een wet achter zich staan. Waardoor ze boeren uiteindelijk ook kunnen dwingen door onteigening. En daarmee te akkoord te gaan. En ja, dat zouden wij graag veranderd zien hebben. Door bijvoorbeeld dat landbouwbelang ook mee te wegen. En waardoor je ook eventueel wat schadeloosstelling kan krijgen.
ZLTO wil graag met TenneT om de tafel gaan zitten om er samen uit te komen, zodat er meer oog komt voor het belang van de boeren. Het is nooit te laat om de goede samenwerking op te houden. Zeker omdat we weten dat in de toekomst die opgaven nog echt heel erg groot zijn. En uiteindelijk wil natuurlijk een boer het liefst niet als ze komen, maar als je weet dat ze toch moeten komen, laten we het dan proberen op de juiste manier en op een zo goed mogelijke manier. Waarbij eigenlijk TenneT zo snel mogelijk te werk kan gaan en dat die boer zo weinig mogelijk overlast heeft en schadeloos gesteld wordt. TenneT zegt geschrokken te zijn van de berichtgeving en zegt dat ze het belangrijk vindt om samen naar de werkwijze te kijken voor de toekomst. Ruim een half jaar na de officiële opening starten de eerste proefvaarten door de nieuwe sluis. Volgende week donderdag wordt eerst proef gedraaid met een binnenvaartschip. De proeven zijn bedoeld om iedereen die betrokken is bij de bediening vertrouwd te maken met de systemen. In stapjes gaan steeds grotere schepen door de nieuwe sluis. De proeven zijn eerder uitgesteld vanwege technische mankementen die verholpen moesten worden. En als alles goed verloopt kan de sluis in de loop van de zomer volledig worden gebruikt. En dan een opmerkelijk oorlogsverhaal, dat van Clarence Frank uit Henkensand. Hij kwam in Westerbork ter wereld en overleefde met zijn moeder de oorlog. Deze aangrijpende familiegeschiedenis is opgetekend in een net verschenen boek van schrijver Frank Kraken. Op deze plek in kamp Westerbork, het kamp waar de Nederlandse Joodse mensen werden gevangen gezet, stond ooit de ziekenbarak. Hier werd de kleine Clarence Frank geboren. De vader van Clarence die heeft daarna Clarence nog 1 keer gezien. Toen hij de mededeling kreeg, je gaat op transport naar Sobibor, mocht hij nog 1 keer van achter glas zijn jonge zoontje, zijn babytje, gedag zeggen. En toen is hij gedeporteerd naar Sobibor en zoals we weten is daar niemand van teruggekomen. In de archieven van het kamp is het geboortedocument nog bewaard gebleven. IJskoude feiten, maar wel een bevestiging dat op 1 mei dus een kind geboren is, in dit geval Clarence. Weet u hoeveel baby's hier zijn geboren? Ongeveer 250. Er zijn ongeveer 250 kinderen hier in kamp Westerbork geboren. Ongeveer ruim 40 baby's hebben de oorlog overleefd. Toen hij nog gezond was, vertelde Clarence de hele geschiedenis van hem en zijn moeder aan schrijver Frank Kraken. Van grote betekenis was zijn moeder Catharina, die als danseres lid was van het kampcabaret. En op dinsdagavond was het tijd voor cabaret. En dan was er 's ochtends soms een trein met Joden naar Auschwitz gestuurd. En dan vond Gemmeker het goed voor de sfeer in het kamp. Dat er gelachen werd, dat er ontspannen werd. En werd op deze plek een cabaretvoorstelling gehouden in 18 bedrijven. Wenn ein Baguettchen kommt, dan vrees ich groß und klein. Het was een soort vrijstelling dat als jij danste, als je acteerde in het cabaret, als je zong in het cabaret, dan was jij nodig in die voorstelling en ging je niet op de trein naar Auschwitz of Sobibor. In zijn boek schrijft hij over nog een gebeurtenis van grote betekenis. De beruchte nazi Adolf Eichmann heeft moeder en kind niet naar Auschwitz, maar naar Theresienstadt gestuurd. Sloot zich aan bij de rij en gaf toen ze aan de beurt was haar papieren aan de SS'er met het muizengezicht. Ik kan je natuurlijk niet vrijlaten, zei hij, maar ik zal je naar Theresienstadt sturen. Ik geloof Catharina's verhaal, omdat ik in het 3 jaar durend onderzoek wat ik heb gedaan een heleboel steunbewijs heb gevonden. En misschien wel het allerbelangrijkste, omdat naast haar getuigenis ook haar eigen zoon verklaart: onze moeder, onze oma, heeft nog nooit 1 woord gelogen. Dat het verhaal van Eichmann in Westerbork nu de wereld in komt, vinden de historici van Westerbork lastig. We hebben nooit een bevestiging gehad dat Eichmann in kamp Westerbork was geweest. En als hij er was geweest, reken maar dat wij het hebben geweten. Dus dat klopt gewoon niet. En ik denk dat ze gewoon dingen door elkaar haalt. Maakt dat uit? Het maakt niks uit. Het feit is gewoon dat zij danseres was en dankzij haar rol is ze naar Theresienstadt gegaan. Waarschijnlijk. En dankzij die rol heeft zij en heeft haar zoontje Clarence het ook overleefd. En ik denk dat dat het belangrijkste is. En morgen viert Clarence dus zijn 82e verjaardag. En we blijven nog even bij de Tweede Wereldoorlog, want het is bijna 4 mei. En daarom worden er op het laatste moment nog monumenten schoongemaakt en gerenoveerd. En dat betekent topdrukte bij onder meer familiebedrijf Timmerman uit Nieuwerkerk. Want in de laatste weken voor de herdenking worden nog veel oorlogsmonumenten aangepakt. Zoals bijvoorbeeld die in Oosterland. Het beeld van Adriaan Fonse in Oosterland.
De dorpsveldwachter had geen sympathieën voor de Duitse bezetter en werd daarom verraden, opgepakt en naar een concentratiekamp gebracht. Daar stierf hij in 1945. Bijna 10 jaar staat er nu een monument in het dorp waar hij jaarlijks wordt herdacht. Alleen één probleem. De letters met de naam van Fonse vielen er telkens af. En nu kwam ik er een paar weken geleden weer bij. Weer 3 letters eraf. Ja, dan denk je van ja, dit kan toch niet zo. Zo werd Timmerman Natuursteen ingeschakeld. Het bedrijf in Nieuwerkerk dat grafstenen maakt, maar zich ook richt op het renoveren van oorlogsmonumenten. Zeker in de afgelopen maanden. Door de jaren heen wij altijd tegen 4 mei toch weer opdrachten krijgen om monumenten die dan bekeken worden, of in ieder geval als daar plechtigheden worden gehouden, dat die monumenten er gewoon weer keurig netjes uitzien. De naam van de veldwachter is nu ingegraveerd en ziet er piekfijn uit voor de herdenking van aanstaande zaterdag. Het leek wel zomer vandaag met temperaturen van rond de 25 graden. Op de stranden was het wel iets koeler dankzij een zachte zeewind. Morgen dan lijkt het echt even zomer te gaan worden met temperaturen tussen de 24 en 28 graden. Met in de middag wel wat meer kans op bewolking en in de avond mogelijk ook een lokale regen- of onweersbui. En morgen is vooralsnog dan ook de laatste warme dag, want na morgen wordt het iedere dag wat koeler. En tot slot nog even dit, want vanaf morgen is het mei social vrij. Het is dan de bedoeling dat je een maand lang geen gebruik maakt van social media. En daarom hebben wij daar een social media filmpje van gemaakt. Hoe toepasselijk. En dat filmpje vind je op onze Facebook, Instagram en TikTok pagina. Kortom, als je nog even snel social media opgaat, is het niet te missen. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.